fortune in Havana. Ik ben geen mediahoer. Ja? Ik wel. Jij. Ben je het? Oké. To meet my destiny. Yes, I'm headed for the city. Ik zit nu 13 jaar bij de televisie. Hey, 13 jaar al? 13 jaar. Yes. En ik ben nog steeds bang voor camera. Ja, maar hier heb je echt helemaal geen fuck aan. Took a plane to Birmingham. Broke my heart in Vienna. Got it back in Amsterdam. Gaan we morgen doen? We gaan naar Robbie en Jelmer. We gaan naar Radio 3FM doen, elke dag. Vanaf 11 uur 's ochtends. To meet my destiny. To meet my destiny.